executive member of the provincie Utrecht. The third place of the men handball final and the bronze medal goes to Tin Sebric from Croatia. Bravo! Finale van de heren derde plaats bronzen medaille vanuit Kroatië, Tin Sebric. The second place of the men high bar final and the silver medal goes to Valentin Starikov from the Russian Federation. De zilveren medaille gaat naar Rusland voor Valentin Starikov. First place, the winner of the men high bar final of the European Youth Olympic Festival Utrecht 2013. The gold medal goes to Carlo Maschini from Italy. En de winnaar van de rechtfinale hier tijdens de EO 2013 in Utrecht, Italië, Carlo Maschini. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Italy. Wilt u alsjeblieft gaan staan voor het nationale volkslied van Italië. Congratulations, please give them a big applause. This was the award ceremony of the Bravo. final. In a few moments we have the award ceremony of the women floor final. En dit was de ceremonie Vastgelegd. Hij staat erop. Hij staat er ook. Ja, zo, dat denk ik ook. Maar hij mocht er